Dus we hebben onze Kenwood KA6100, zoals gezegd, zoals je ziet, in zeer goede staat. Bijna nieuw. Geen krasje, hier alle letters nog mooi perfect leesbaar. En we gaan er dus nu toch de nodige service geven, oftewel een onderhoudje. De zijpaneeltjes, de schroefjes zijn losgemaakt. 4 aan elke kant. We zien nu de inhoud. Ook zeer proper. Geen stof, geen aanslag. En dan gaan we dus beginnen. Ik begin vaak aan het makkelijkste gedeelte is te zeggen. We gaan die condensatoren vervangen door deze. Ze zijn ook al 40 jaar oud, of bijna 50 jaar oud. Die gaan we dus vervangen. En ook de gelijkrichters daar. Dus die 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8 stuks, ja. En daarvoor heb ik al een bestelling gedaan met Mauser. Dat zijn deze. Ze zijn wellicht groter, een stuk groter dan het origineel, maar ze kunnen 6 ampère doorlaten, 6 ampère. En een inverse spanningbedrag van 200 volt. Terwijl dat oorspronkelijk 1 of 2 ampère voorzien is. Je ziet de zeker is 4 ampère. Met een diode van 6 ampère komen we er zeker over. We gaan dus eerst die diodes vervangen. En daarna gaan we dat terug meten. En om die diodes te vervangen, hebben we dus nodig ons mooie toestelletje, waar ik zo blij mee ben. Hakko met zuigfunctie. Dus terwijl het soldeert, kan je ook die stukjes losmaken. Voordat we beginnen, niet vergeten een klein schetsje te maken. Schetsje zoals de componenten C te vinden. Het is te zeggen, het is zo'n toestel hoor. Dus ik heb dit. Ik heb deze. Ja. Dus naar beneden, naar boven, naar links. Waar zit hij? Ik zie daar nog. Daar. 1, 2, 3, 4. En deze, dat zijn die. Allemaal wijst de min naar links. Dus hoe gaan we dat nu doen? We hebben ons toesteltje ingeschakeld. En even altijd kijken of we aan het goede adres zijn. Dit moeten dan toch de diodes zijn. Het toesteltje is opgewarmd. We gaan eens kijken hoe wij we ermee geraken. Dus hoe werkt dat? Voldoende tijd geven om op te warmen natuurlijk. Dat is tijd nodig. En dan wegzuigen. En ik zie nu geen inkeping. Die is ook weg. Dat is bizar. Probeer het opnieuw. Eventjes wachten. Ook geen tandje die. Uitkepingen zijn weg. Verdwenen. Waar zijn die naartoe? Opwarmen. En gelijk. Opwarmen. Er zijn geen tandjes. Die vertakkingen die zijn gewoon gelijk. Heel raar. Dat is vreemd. Dus zoals je ziet, er steekt geen één pinnetje uit. En dan toch kijken wat dat onze diodes zijn. Ja, de reden is vrij eenvoudig. Bij het demonteren zijn de diodes een klein beetje gezakt. We gaan dus die 4 en die 4 en die andere 4 vervangen.
En dan gaan we eens kijken of dat ze nog werkt. Daar gaan we nu aan beginnen. Zo, onze nieuwe diodes zijn gemonteerd. Deze zijn de nieuwe. Vergelijk maar met de oude. Dat scheelt uiteraard flinke pak. Maar hij had de kostprijs, je koopt zo 20 stuks voor 2 euro en deze waren in de tijd waarschijnlijk heel duur. Nou, dat is wel de grote. De grote gaat hier een beetje apart te spelen. Dat is eerst gebeurd. Dat is de componenten heel dicht bij elkaar staan. Maar er gaat toch maar 1 ampère door of misschien 2 en niet veel meer dan dat. Dus het gaat wel goed komen. Het zijn gesoldeerd zoals je ziet. En we gaan nu de spanning opzetten. En dan hopelijk geen lawaai, geen ontploffing. Alles zit erin zoals je me voorzien hebt. Dus we zetten de spanning nu op. Ik hoor niks. Zet de schakeling in. De lamp brandt. Dat zal een teken zijn dat er spanning aanwezig is. Wat gaan we nu meten? In het schema heb ik gezien dat we 42 volt moeten hebben. Plus of min gelijkspanning. Nu eraan draaien terwijl de spanning opstaat. Dan moet je dus heel voorzichtig mee zijn. Want aan de onderkant zit er uiteraard ook een gedeelte 230 volt. Dus daar gaan we niet aankomen. We nemen de voltmeter met gelijkspanning, DC. En we vertrekken van 200. Dat zou wel genoeg zijn. Er zit een klein magneetje aan. Soms heel irritant kan zijn. Zoals nu. Het doet toch allemaal plastiek. Dus we meten dus over de condensator. Dit is de min. En we meten een spanning. Even kijken. Een spanning van. Even kijken. Mooi. 43 volt op papier. 43,9. Ene deel. Deze twee zijn aan elkaar verbonden. Dat is de 0. En als dit plus 43,9 is, dan is dit min 43,9. Heel mooie voeding, heel mooie voeding. Prachtig van het Kenwood. Hier meten we min 43,9 en hier meten we plus 43,9. Dus de diodes zijn goed. De volgende stap is het vervangen van de condensatoren en het afknippen van die kleine stengeltjes, die snijden stengeltjes. Oké, volgende stap.
De condensatoren zijn vervangen, de diodes ook. De nieuwe condensatoren, zoals je ziet, zijn een beetje lager. Maar de verbindingsklem ging er nog net over. En die hebben we langs de onderkant vastgeschroefd in plaats van de bovenkant. Zo zakt hij een beetje. Dus het aflakgedeelte en het gelijkrichtgedeelte is dus bij deze gedaan. We gaan naar de volgende stap toe. Wat was de volgende stap? Dus deze veiligheidscondensator, die beveiligt de spoel en de schakels tegen de hoge spanning, een piekspanning, oftewel een zelfinductiespanning opgewekt door de spoel. Die kan heel hoog zijn. Dus in plaats van die los te solderen, links of rechts, hebben we dus gewoon deze met het kniptangetje verwijderd. Dan heeft ook de plaat geen stress. Kijk, dat is zo'n safety capacitor. Deze gaat de piekspanning kunnen wij tot 2 kilovolt. En dan gaan we gewoon op de bestaande draadjes hem gewoon deze condensator gesoldeerd. De materialen komen van Mauser, Texas, USA, Amerika. Komt naar België, een klein dorpje. Op 3 dagen geleverd, alles perfect in orde, zoals voorzien. En we gaan dus nu na deze gaan we nog 2 andere vervangen over de schakelaar. Deze 2. En dan gaan we eens kijken hoe ver we nog staan en wat we nog kunnen los solderen en demonteren. Het desolderen van de condensatoren van de voorversterker, dat gaat gelukkig iets makkelijker. Zoals je ziet, ten eerste heb je een duidelijke opdruk van de condensator boven, maar ook eentje onder. En er staat ook heel duidelijk vermeld welke de plus, uiteraard de min, de plus, de plus, de plus. Ik heb eerst dus deze linksreeks gedaan, genoteerd welke condensatoren dat zijn. En daarna gaan we die vervangen. En vervolgens, als deze gedaan zijn, doen we de tweede rij. Dus deze kaart is wel een stuk eenvoudiger dan uiteraard de moederkaart. Dit is een voorbeeldje bij het lossolderen van de condensator aan deze kant. Ziet je dat dus deze kant solduur ook verdwenen is. En dat is op tijd gezien. Dus voordat we inbouwen, gaan we eerst alle verbindingen nakijken. En deze uiteraard terug opnieuw solderen. Dus de tintzuigpeer, de hako, zuigt soms het solderen van de buurman mee. Maar hierbij gaan we dat herstellen en is de fout waarschijnlijk opgelost. Op de voorversterker, die heb ik kunnen demonteren uit het chassis zonder veel problemen. Het waren dus een 4-tal schroefjes, 4 schroefjes, waarbij dus deze connectoren vast komen te zitten aan de achterzijde. En 1 schroefje, dat is een belangrijk 1 schroefje waarbij een heel dun draadje naar een capaciteit gaat onderaan de fiche. Dat laten we dus zo. Dus de condensatoren zijn vervangen, zeg de elektrolytische, de grotere, en de kleinere keramische hebben we er ook bij vervangen. Dus uiteraard hier op contactspray op toegepast, op de deze en op de deze. En de plaats staat nu klaar om terug in te bouwen. Heel vreemd was wel dat hier C28 en C27 waarbij een heel kleine condensatoren, maar de C27 was niet gemonteerd. Er waren gewoon een beetje solduur op, zonder component. Maar op schema staat 27 en 28 vermeld in de voorversterker en dus heb ik dus ook wel terug bij ingemonteerd. Ik weet niet of dat de bedoeling was van Kenwood om die weg te laten, ofwel mogelijk is die component niet op zijn plaats geraakt en heeft men de soldering verder uitgevoerd. Dus we gaan nu de print monteren en daarna gaan we kijken welke de volgende stap is.